Ja, dat zou grote gevolgen hebben, met name voor de kinderafdeling. Daar is dan ook eigenlijk onvoldoende draagvlak voor als we geen tweedelijnsverloskunde meer zouden doen. En dat zou betekenen dat er meer ontslagen vallen. Ja, en in dat geval, want dat is echt een sneeuwbaleffect, dan is er eigenlijk ook geen draagvlak meer om een operatieteam paraat te hebben in de nachtelijke uren en de avonden en de weekenden. Wat nu wel het geval is. Om hoeveel ontslagen zou het dan gaan? Ja, dat zijn weer een aantal tientallen bovenop de aantal tientallen waar we sowieso al mee bezig zijn. En dat is natuurlijk een heel aanzienlijk risico. Dat is niet fijn voor de medewerkers. Maar waar het met name om gaat, dat kost ook geld. En dat is eigenlijk de hoofdboodschap, die fusie, die heel belangrijk is met Nijsmellingen. Ja, die moet natuurlijk wel goed geplaveid worden, de weg daar naartoe. Dus het is eigenlijk tijdelijk investeren, ook voor de verzekeraar. Die heeft ongetwijfeld problemen, daar heb ik veel begrip voor. Maar ja, ik kan die problemen niet overnemen. Iedereen heeft recht op zijn eigen problemen. Dus ik zou denken, investeer nou in die overgangsperiode, want dan komt die fusie eraan, die kunnen we realiseren. En dan heeft dat enorme voordelen, niet alleen voor de Friese bevolking uiteraard, maar ook voor de Friesland zorgverzekeraar. Want dan kan er geïnvesteerd worden in al die dingen die zowel bij de Sionsberg in het ziekenhuis als ook bij de ouderenzorg nodig geïnvesteerd moeten worden. En daar is Nijsmellingen ook toe bereid en in staat. Want met meer ontslagen binnen de Sionsberg komt het sociale plan in gevaar. Nou ja, de financiering daarvan wordt dan problematischer. Dus ja, als je denkt van ik ga even puur op het geld zitten en we gaan een aantal dingen afbouwen, kom je toch bedrogen uit. Want er zal toch een voorziening moeten zijn dat mensen die bevallen, dat dat veilig en verantwoord kan gebeuren. U doet met dit signaal een beroep op de Friesland voor een extra financiële injectie. Ja, in ieder geval voor de overgangsperiode waar we nou in leven. En ik denk dat het een hele verstandige investering is naar de toekomst. Want die fusie betekent oplossing voor heel veel mensen, maar ook voor de zorgverzekeraar. Want die heeft dan een grote club, de Passana Zorggroep, inclusief de ouderenzorg, waar veel in geïnvesteerd moet worden. Wat wij eigenlijk niet kunnen, daar hebben we geen financiën meer voor. Maar Nijsmellingen wel en die is ook bereid en in staat om die investeringen te doen. Dat weet de Friesland ook, dus ik zou ze inderdaad oproepen, jongens, even nu actief meehelpen en ook geld laten zien. Dan komen we daaruit en dan kunnen we verder op onze eigen benen staan. Wil de fusie niet in gevaar komen? Binnen welke termijn wilt u dan uitsluiten? Ja, dit zijn toch dingen die nou de komende weken echt duidelijk moeten worden, want we praten er al heel lang over. Ook voordat ik hier kwam, 6 weken geleden, was daar natuurlijk al maandenlang sprake van.